Verzinnen we er hier nu? Wat is dat? Een magazijn van de voer. Dat voert dat geboden geweest het jaar 1878. Dat fort dat hier toen gebouwd geweest? In 2 jaar. In 2 jaar? 2 jaar. Het is een fort die gebouwd geweest voor een bataillon. Dus het is 500 soldaten, 27 onderofficier en het is groot, het is 13, nou, 13 officier. Een grote kazerne. Ja. Maar enfin, dat... Hier onder het zand. Ja. Van buiten, als je in de lucht kijkt, zie je dat fort niet. Het is een dunne. Juist, het zie drie kameen op dat kant en daar kameen om de lucht te kunnen... Lucht, zuivere lucht, ja. Lucht komt. En je kunt er boven gaan. Als de weer was slecht, ze kunt de venstertje, een venstertje toedoen, opdat ze niet te veel trakken en de nattigheid niet binnenkomt in dat poerenmagazijn. Ja, dat was hier een poerenmagazijn, een krutmagazijn, voor de munitie te leggen. Voor de munitie en de poeren. En dit was nog een zwarte poeren. Was dat zwarte poeren? Ah ja. Zie je terwijl dat komt hier in... Nee, ik zie terwijl dat komt in een klein prochtje. Ja. Dan Warem, het is een prochtje, een oude prochtje, het is een van de grootste prochtje van Noord. Het is de tweede kant, vele land. Als kleine woon, we wonen dus 450 mensen. En nu ze ziet een beetje meer of 2000. Ah ja. Ja, dan beginnen weer een bon. Ja, nieuwe van tevoren. Het was vele, hoe zeggen we dat? Afsteden. Boerenmeisje. Het was een kleine woord, het was onder 12 afsteden. Ja? En waarom? En nu zien we 35 meer. Ja. Of dat dit was veel afsteden van eernechten van Amul. Amul? Een paard of Amul? Nee, Amul, het was een half hectare. Ah, dat is de mul. Ja, dat is Amul. Ja. Hoe zeggen we dat? 10 hectare. 10 hectare, dat is voor een paard. Ja. 20 hectare voor 2 paarden, 30 hectare voor 3 paarden. Ja. Het waren er 2 of 3 van 4 en 5 Maar dat wordt steeds een grote afsteed. Ja. Dus een kleine afsteed was een afsteed van een mul. Het is een mul. De mul was dikker. Het twee die was een beetje souvenir. Ja. Het was een hele hectare of 1,5. Hij kon ook aardappels planten en dat tot soort om ze te verkopen. Ja. En die man verkocht dekkers bij een boer en zo. Als het nodig was om een paard te krijgen voor een dag, hij kon ze boerspaarden lenen om ze werk te doen. Heb je dat nog geweten hier? Kan ik dat kunnen. Je hebt dat nog geweten? Het is daarvan dat ik zeg, op kleine woorden, meer of 50% van de mensen klapt ze zowel Frans of Vlaams, een echte betere Frans, en dat was de betere Frans, was degene die de commercie doen, en omdat die moest een beetje verder of dan waren bluffen. Ja. Maar mijn grootvader mijn achtergrootvader was een Meulenaar. Een Meulenaar? Ja, een Meulenaar. Nou waarom? En een van de 12 jongens. Hij was ook, hoe zeggen we dat? Wacht. Rentier. Rentier, want dat kwam door zijn moeder. En als de vader, zijn dan heel jongens. Het is dan die al het heil van de kantes opgerapte. Het is dan zo, rentenier, dan moest er niet veel werken. Maar zeg, Jean, hoe komt dat eigenlijk dat je zo goed Vlaams kan klappen?
Alors, Ze van Warem zijn. Eerst naar Warem. Eerst mijn moeder had een Narberg. Een Narberg? Ja. In Warem? In Warem, ja. Het stond de veel. Het was een straat, het was een Narberg, iedere 3 jaar. In de Narberg, al dat je moest niet horen, het was het Vlaamse zijt. Ik heb 2 keer zedig Vlaams geleerd. Dus je hebt eigenlijk Vlaams geleerd en daar... Ja. Er kwam er ook veel... Het was een vrouw die kwam mijn moeder hebben. God lieve, ze was van hand. Mooi. En God lieve zegt, vrienden, je voelt erin tartin. Jongetje zegt, het Vlaams kan beter verstaan. Ja? Ik zei, God lieve, ik zou her naar het stukje. Ja. Maar je gaat naar terug. Ja. En dan kwam van dit tot dit later. Iedere keer dat kwam naar Warem. Ik moest een dag zeggen naar God lieve. Ik kuste met God lieve. En een uur of 2 Vlaams klappen. Is het waar? Ja. En met je vader klapt hij toen ook Vlaams? Alors, met mijn vader, dat was zowel Vlaams of Frans. Ja? En was hij ook van Warem? Ja, was gewoon naar Warem. En mijn vader, hij vroeg zijn werk plakken. Jongetje, ik kan een schroefje lopen van. Ja, hier goed ogen, rap dat op. Bon. En dan het was dat in het Vlaams. Ik ben was de café of de keuken, klapste het Frans. En mijn moeder was hetzelfde, een vader van een rode soort. Dus de man van Kellem, en haar moeder was van Noerschoten. Maar het was geen probleem. Het was de lekker taal, ieder kant van de grenzen. Zeker dit, we waren weer niet bijgekomen, maar we waren weer op de kant en meer op de andere kant. De schaper? Een schaap. Het was avond, de zon zong. Een schaper speelde liedje, over de waarde klonk. Si simpel melodieke, over de waarde klonk. Si simpel melodieke, kwam donker en die schapen hong. De zonne daar verdiepen en op de bende schapen blonk. De lucht en goede strepen en op de bende schapen blonk. De lucht en goede strepen. Het was avond en die schapen hong de stoor door de sporen. Herstel het lied de klonk en nacht het lied verloren. Herstel het lied de klonk en nacht het lied verloren. Bravo, dank u wel.